nou nog jaren verliefder geworden. Het lijkt wel alsof wij nog meer kunnen zien. En als met geschater, de gedacht wel en later, als wij met ons rimpelkus nog smoren zien, dan denken wij zeker, ons af nog eens zien, dat we net wie toen misschien. Kieken naar de blauwe hemel, samen liggend in het gras. We voelen het windje lekker waaien, uren stromen van de Maas. En de nachtegalen merel, u geven ons een fluitconcert. En de wolken voor me dansend, in de lucht een liefdeshert. Achterom mee nog even stromend, op de roze collectie. Want je blijft vergoed niet manneke, nog geloof ik heilig in. Als we samen zien, dan worden wij kieken naar de blauwe hemel, samen liggend in het gras. We voelen het windje lekker waaien, uren stromen van de Maas. En de nachtegalen merel, u geven ons een fluitconcert. En de wolken voor me dansend, in de lucht een liefdeshert. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Dames en heren thuis, beste mensen in de studio, welkom bij deze speciale uitzending van Pelemaas TV. Laatste dag van het jaar en dat is inmiddels een traditie geworden. Dan gaan we bekendmaken wie de Venraynaar, of dit jaar misschien zelfs de Venrayse van het jaar gaat worden. We hebben 3 hele goede kandidaten, daar hebben jullie mede voor gezorgd. Want jullie hebben heel veel gestemd, heel veel genomineerd. En uit die 3 kandidaten komt vandaag de Venraynaar of Venrayse van het jaar. En ook daarin hebben jullie weer een stem gehad. Maar voordat we naar de 3 kandidaten gaan, wil ik graag eventjes eerst naar Tamara. Tamara, welkom. Ja, dankjewel. Het was voor jou volgens mij ook een bijzonder jaar 2011. Ja, dat was een heel bewogen jaar. Ja. Wat is er allemaal gebeurd? Ik heb meegedaan aan de Limburgse talentenjacht door zijn muziek in. En daar ben ik in de finale beland en dat was een hele ervaring. Ja, er zit echt muziek in jou, hè? Van wie heb je dat gekregen? Dat vraag ik mij ook af. Dat... Nee, zit niet in de familie? Niet echt, nee. Jij zingt in het Venrays of in het IJsselsteins dialect? Voornamelijk wel. Ja. Voornamelijk wel. Blijf je dat doen? Of? Nou, ik heb ook andere plannen met mijn broertje. Dus een kop groter dan mij, maar... En zijn vriendin. Daar zijn we nou een akoestisch... zijn we wat akoestische nummers mee gaan spelen. En daar zijn we mee aan het optreden. En dat is ook Engels. Dus niet alleen maar met dialect. Je hebt vast en zeker ambities voor 2012. Ja, heel veel. Vertel eens. We willen gewoon optreden, muziek maken. En dat is de belangrijkste ambitie. En wat daarvan komt, dat zien we wel. Ja. Voordat je met die ambities mag beginnen, wil ik jou vragen om met de eerste kandidaat te beginnen. Ja. Wie is de eerste genomineerde? Nou, onze eerste gast is een bijzondere man die echt super hard zwemmen kan. Hij won gouden en bronzen plakken en liet in zijn leven de moed nooit zakken. Kandidaat 1 straalt en lacht, heeft veel plezier. Ondanks tal van behandelingen aan zijn nier. 3 transplantaties onderging hij. Nee, niet mis. Maar zijn geest bleef altijd sportief en fris. Dat hij is genomineerd vindt hij een eer. Maar hij wil eigenlijk nog veel en veel meer. Veel meer donoren die mensen helpen zoals hij. TV-kijkers, ik vraag u. Maak onze eerste gast extra blij. Word donor, nu. Kom, kom, kom. Hier is Wansmer Weijers. Zijn voornaam is John. Hoi, ja. John, meestal gaan, dankjewel. Meestal gaan kandidaten bij zo'n verkiezing als deze, die gaan na afloop met de prijzen naar huis. Jij komt al binnen met prijzen. Ja. Wat heb je bij je? Dit zijn de medailles die ik gewonnen heb op de afgelopen wereldspelen voor getransporteerden. Misschien kun je ze even in de camera laten zien. Ja, tuurlijk.
Want wat heb je gewonnen? Ik zie verschillende kleuren. Ja, ik heb 2 keer goud en 2 keer brons gewonnen op de laatste Spelen. En dat was in? In Zweden. Ja. Dat zijn speciale spelen? Ja. Vertel eens. Dat zijn wereldspelen voor mensen die een orgaantransplantatie hebben gehad. Omdat die mensen ook weer te laten, omdat die mensen ook weer laten willen zien wat ze kunnen na een transplantatie. Omdat ze van tevoren heel ziek waren en bijna niks meer kunnen. En door een nieuw orgaan hebben die een tweede kans en een tweede leven gekregen. En daar willen ze dan laten zien wat ze dan inderdaad met een nieuw orgaan kunnen doen. Ja, je zegt die mensen, hè, de derde vorm, maar eigenlijk kun je ook ik zeggen. Ja, ik natuurlijk ook, ja. Maar, vertel eens, wat is jouw verhaal? Mijn verhaal, ik heb in 2000 heb ik de laatste nier gekregen van mijn vader. Van tevoren heb ik al 2 transplantaties gehad, die zijn jammer genoeg afgestoten. Dus dit is mijn derde nier, maar die zit er gelukkig nu al 11 jaar in en die doet het goed. Ja. Wat motiveert jou om nog altijd ieder jaar opnieuw het beste uit jezelf te willen halen? Gewoon om te laten zien wat ik er nog steeds mee kan. En dat het zo belangrijk is dat mensen een nieuw orgaan krijgen. Omdat ze juist zo lang zoveel kunnen. Ja. Kwaliteit van leven heb je. Ja. Ja. En in het gedicht kwam het ook naar voren toe. Jij zwemt ook om te laten zien dat je gewoon kunt leven. Maar jij wilt ook een oproep doen om te doneren. Ja, zeker. Want dat is het belangrijkste voor alle mensen die nu nog op de wachtlijst staan. Je bent genomineerd voor Venraynaar van het jaar. Ja. Was dat ik neem aan, een aangename verrassing? Ja, zeker. Dat was een hele eer. Ja. En ik denk, als ik kijk naar jouw prestaties, ook heel terecht. Ja, zo zie ik het zelf. Kijk, ik train ervoor en ik laat dan op de Spelen zien waar ik voor getraind heb. Dus, hoe vaak train jij? Ik train nu voor de Spelen in Zweden train ik 3 keer per week. 3 keer per week. Hebben mensen uit jouw omgeving misschien wel, maar buitenwereld, hebben die enig idee wat jij er allemaal voor moet doen en laten om tot zo'n prestaties te komen? Ik denk wel dat ze er natuurlijk niet precies in zitten van ook die medicijnen die ik allemaal moet slikken. Dat ik er altijd aan moet denken om alles mee te nemen. Ze weten wel dat ik train, maar die dingen die eromheen zitten, die mensen niet zien, die zullen ze heel snel niet vergeten of niet aan denken. Ja. Deze wedstrijden vinden iedere 2 jaar plaats. Ja. Dat betekent dit jaar is geweest, dat 2013 de volgende keer is. Dan ben jij er ook bij? Ik hoop dat het met mijn gezondheid allemaal goed gaat. Ja. Hoe ver kun jij vooruit kijken? Niet. Het kan morgen fout gaan. Ja? Ja. Ja. En dat heb je ook een plaats kunnen geven? Ja, je moet gewoon leven met de dag. Ja. Ik denk dat je hier extra van kunt genieten. Ja, ja, zeker. De eerste kandidaat, John Weijers. Dat was de eerste kandidaat, John Weijers. Tamara, wie is de tweede kandidaat? De tweede gast is een oude bekende, die zich in 2011 weer het vuur uit de slof rende. Dan zat hij hier, dan weer daar, deze immens grote bestuursregelaar. Hij was wethouder, een gevierd man in rooi, maar ging hogerop, want Maastricht is ook mooi. Gedeputeerde werd hij, een prachtige job, maar zijn binding met Venray bleef, gaf hij nooit op. Hij trok de kar voor de beste binnenstad, maar ook voor de miljoenen voor Ooyen-Wansum effen hij het pad. Natuurlijk, het hoort bij zijn werk en hij deed het niet alleen, maar zijn inzet, passie en verstand van zaken bekoren menigeen. Klap in uw handen, haal op het doek. Hier is onze tweede gast, Patrick van der Broek. Patrick, we hadden net een sporter, die komt met medailles aan. Maar ik kan me indenken dat 2011 voor jou, in jouw beroep als politicus, eigenlijk ook een heel succesvol jaar is geweest. Ja, het was een bijzonder jaar. Veel gebeurd voor mezelf en ook voor mijn omgeving, voor mijn eigen gezin. Een punt gezet achter wethouder, gedeputeerde geworden. Ja, en dat is gewoon fantastisch om dan nog te zien dat Venray Centrum de beste binnenstad geworden is van Nederland. Hartstikke terecht. Allemaal die mensen die eraan meegewerkt hebben. Ja, en dan nog eens een keertje 300 miljoen voor de Maasveiligheid binnenhalen. Dus het was inderdaad een topjaar. Ja. Ja. Voor jezelf ook, want ik kan me indenken dat deputé worden dat niet 1, maar 2 stapjes hoger is.
Ja, nou of dat nou hoger is of zo, het wordt wel zo gezien, maar ik had er ook heel veel zin in. Ik was trouwens ook nog met plezier, had ik mijn periode afgemaakt. 2 jaar wethouderschap, er lagen nog klussen genoeg in Venray, die liggen er nog steeds. Ja, dit was een kans, zo vaak komt hij niet langs. Dus ik dacht, nou vooral ook erop instappen. Ik ben blij dat ik het heb gedaan. Ja. Je hebt je eigen stijl als bestuurder, dat heeft iedereen. Kun je die stijl, die je ook populair in Venray heeft gemaakt, kun je die stijl ook gewoon in het provinciehuis hanteren? Ja, zeker. Nou, ik kan niet anders, dus ik doe het ook op dezelfde manier. En ja, je merkt ook wel dat het wennen is van beide kanten. Maar voor mij is de wereld wat dat betreft redelijk eenvoudig. Ik kan niet anders, dus ik doe niet anders. En ik ben er ook van overtuigd. Ik stel me iedere keer de vraag, iedere dag als ik naar mijn werk ga, voor wie ga ik nu werken? En dan doe ik dat niet voor mezelf, dan doe ik gewoon voor mensen. Patrick blijft Patrick. Ja, als je het zo wilt. Ja. Ja. Ik wil geen discussie beginnen over privéchauffeurs of dienstwagens. Maar ik kan me indenken als je in Oerle woont en je in Maastricht werkt, dat je iedere dag toch een heel eind moet reizen. Ja, dat is ook zo. Hoe verteer je dat? Nou ja, goed, kijk, 's morgens vroeg word ik meestal om 6:15 opgehaald. Ja, en dan begint gewoon het werk. En s'avonds om 11 uur meestal weer terug. En dan ben misschien 2-3 dagen in Maastricht. En de rest zit ik door de provincie of in Utrecht of in Den Haag. Dus het is ontzettend veel reizen. Ik ben wat dat betreft heel blij dat ik die reistijd nuttig kan gebruiken. Door e-mails bij te werken, stukken te lezen, te telefoneren. Ja, het is gewoon een rijdend kantoor. Ja, nou weet ik dat jij zelf ook graag auto rijdt. Ja. Heb je nooit de neiging om tegen die chauffeur te zeggen, ga jij eens achterin zitten? Ja, nou, die neiging hebben we een paar keer gehad, maar ik dacht van ja, dat moeten we nou maar niet gaan doen. Maar dan zei je ook wel eens van, als je wilt wisselen, prima, dan doen we dat, want, maar hebben we maar niet gedaan. Ja. Je was vorig jaar ook genomineerd, je bent dit jaar opnieuw genomineerd. Ja. Ja. Wat dacht je toen je hoorde van, hé, ik ben weer genomineerd? Ja, ik had zoiets van, het zal toch niet waar zijn. Dus ja, zoals iedereen dat ook vindt, een hele eer om dat te zijn. En het voelde gewoon goed, zo van, ja, je bent nu weg. Ja, mensen denken nog aan je, dus dat is gewoon heel leuk. Ja. Ja. Is er iets wat je mist aan de Venrayse politiek? Nou, ja, een heleboel, want ja, dat is eigenlijk een hele grote vraag die je stelt. Want de politiek en het gouvernement is wel heel anders dan die in Venray. Maar wat ik, weet je, als je druk hebt, dan heb je niet in de gaten wat je mist. Maar als ik dan weer eens bij een bijeenkomst ben in Venray, dan weet ik wel wat ik mis. En dat is gewoon het contact met mensen. Ik bedoel, in het gouvernement heb ik ook veel te doen met mensen. Het zijn allemaal bestuurders en er zitten heel veel lagen tussen voordat je weer bij de, ja, zeg maar, gewone mens bent. En dat is wel een punt wat ik ontzettend mis. Ik wist het ook dat ik dat zou gaan missen. Dus de consequentie ervan. Maar ik verheug me wel weer op een tijd dat ik gewoon dichter bij mensen sta. Ja. Jij moet ook volgens mij een heel sterk thuisfront hebben. Ja, dat heb ik ook. Ja. Dus mijn vrouw, Jolanda en Lynn en Rowan. Ja, het is fantastisch dat ze me zoveel ruimte geven. Alle drie. Ja, want het is eigenlijk dag en nacht werken. Nou ja, 's nachts die zijn wat korter, ja, maar dan slaap je. Maar het zijn wel lange dagen. En ook vaak in het weekend, maar dat wist ik van tevoren. Ja, en mijn gezin geeft me ertoe de ruimte. Daar ben ik zeer dankbaar voor. Had je ooit een gevoel toen je in de straat ging wonen waar je nu woont, dat het uit zou komen? Ja, dat is nee, nooit. Ik woon notabene in het huis van die meneer. Dus dat maakt het helemaal bijzonder. Ja, maar een straat die met deputé begint, dan heb je eigenlijk geen andere keuze meer in je leven, hè? Dan gedeputeerde te worden. En laat het daar maar op houden. Ja, laat het daarop houden. Dames en heren, de tweede kandidaat voor Venray van het jaar, Patrick van der Broek. Nou. Dat was Patrick van der Broek, de tweede kandidaat. En Tamara, jij gaat ons vertellen wie de derde en laatste kandidaat is. Onze derde kandidaat staat altijd voor de medemens paraat. Ze heeft het hart op de goede plek. Iets doen voor een ander? Nee, dat vindt ze niet gek. Met de nominatie was ze erg verrast. Deze in San Mateo graag geziene gast. Samen met heel haar gezin zet deze Venrayse zich voor San Mateo in. Ze bouwden er een school, een prachtig pand, dat begin 2011 werd geopend in een prachtig land. Guatemala, daar komt ze vaak. De arme inwoners helpen, ziet ze als haar taak. Het dossier San Mateo ligt bij haar echt niet onder in de la. Hier is ze, mevrouw Hagens. Haar voornaam is Alda. Hallo. Alda, hoe komt een jonge dame uit Venray in Guatemala terecht? En moet je niet zeggen met een vliegtuig, maar wat... Nee, te voet. Nee. Hoe zijn we daar terecht gekomen? In 2007 hebben wij een rondreis gemaakt, Belize, Guatemala, Mexico. Toen al helemaal verliefd op Guatemala.
Op 888 viel Jan van de bank en heeft mij ten huwelijk gevraagd voor 999. En als invulling van onze huwelijksreis wilden wij iets voor een ander gaan doen, voor kinderen. We hebben samen 4 kinderen, die hebben het onwijs goed. Vooral materialistisch, zeg ik altijd, hebben ze het onwijs goed. En ja, er zijn heel veel kansarme kinderen. En vanuit die invalshoek zijn wij naar Guatemala gegaan. Hebben wij als invulling van onze huwelijksreis vrijwilligerswerk gedaan, 3 weken. En dan kom je in een bergdorpje terecht. Ja. Was dat ook de bedoeling? Nou, wij hebben op een gegeven moment contact gezocht met een Nederlandse stichting, een kleine stichting. En die kende het dorpje San Mateo. En daar werd op dat moment niet veel meer gedaan dan wat hand- en spandiensten. Het was geen project van de stichting Los Niños. Dus die zeiden, nou, dat is een leuk project voor jullie. Kun je wat Engelse les geven, je kunt wat huiswerkbegeleiding doen, wat gymles. Dus nou, toen hebben we gezegd, oké, laten we daar maar beginnen. Dat is een beetje uit de hand gelopen, of niet? Dus compleet uit de hand gelopen, ja. Maar wel in positieve zin. Wat ja. heb je daar allemaal gedaan inmiddels? Of jullie, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, ik doe dat samen met Jan, met mijn man, want alleen kun je dit bijna niet doen. Toen wij daar kwamen in 2009 was het echt heel slecht. Het regende, de school stond onder water, levensgevaarlijk, water wat langs de elektriciteitskabels druppelde. Veel te klein, lesgeven was niet mogelijk. We hadden op dat moment €8.000. En toen hebben wij de vraag gekregen van de stichting Los Niños, zouden jullie hier niet een school willen bouwen? Ja, toen hadden wij zoiets, oké, een school bouwen met €8.000, dan beginnen we maar, 2 lokaaltjes, een fatsoenlijke wc, want dat hadden ze ook niet. En dan gaan we maar weer geld inzamelen en dan bouwen we maar het volgende lokaal. Maar we waren zo razend enthousiast en zo gedreven dat uiteindelijk de voorzitter van de stichting Los Niños ons op gesprek heeft gevraagd en die vroeg hoe serieus wij waren. Nou, wij waren super serieus en tot onze grote verrassing heeft de stichting het project geadopteerd. En wij moesten de belofte doen dat wij €20.000 bij elkaar zouden vergaren in een jaar tijd. En de stichting heeft er €23.000 bij gedaan. Ja, dat is netjes. Ja. Hoe lang ben je onderweg van Venray naar het bergdorpje? Van deur tot deur 24 uur. En hoe vaak doe je dat per jaar? Dit jaar 2 keer. Ja, we proberen 1-2 keer per jaar er toch wel naartoe te gaan. Ja. Ik kan me indenken dat jullie werk nu niet af is. Nee, nog lang niet. Nee. Wat heb je nog in de planning zitten? Nou, in januari hebben we de school geopend. Echt een waanzinnige mooie school. We hebben natuurlijk vorig jaar de bouw kunnen volgen via foto's die we iedere week kregen. Inmiddels hebben we geld binnen voor 3 jaar structureel alle kinderen 7 dagen in de week vitaminepreparaten te geven. Kinderen krijgen maar 1 maaltijd, dat is 's middags. En verder krijgen ze vaak niks of veel te weinig. We hebben onlangs het 3e huisje kunnen realiseren voor echt de allerarmste families die echt helemaal niks hebben. We hebben een paar studiebeursstudenten, we hebben geld nu voor 5 extra studiebeursstudenten. Ja, medische hulp, voeding en onderwijs, dat is eigenlijk onze missie. Ben je nou ook anders tegen het leven aan gaan kijken? Ben je meer gaan relativeren als je daar bezig bent? Ja, wel. Als je thuis komt denk je echt van Jesus Christ, waar maken wij ons druk over? Hè? Ieder kind heeft een eigen bed, we hebben een dak boven het hoofd. Als je honger hebt kun je eten. En wij waren al geen materialisten, maar we zijn nog minder materialistisch geworden. We vinden onze kinderen niet altijd even leuk, want ze moeten toch een laptop en een mobiel en ze moeten van alles. Maar ze weten ook dat wij dat minder belangrijk vinden. Dus, ja. En je bent genomineerd voor, we zeggen altijd Venray maar Venreizen van het jaar. Ja. Verrassing voor jou? Waanzinnig, ja. We waren net 2 dagen terug en dan krijg je een telefoontje en ja, daar zijn we ook niet mee bezig. We zeggen ook, daar doen we het niet voor, maar het voelt toch wel als een bekroning op heel veel tijd en energie die je erin stopt. Ja. Okay. Ja. Dames en heren, Alda Hagens, onze 3e kandidaat. John Weijers, Patrick van den Broek en Alda Hagens, 3 fantastische kandidaten voor de titel Venray van het jaar 2011. Gaan we nu bekendmaken wie de Venray wordt? Nee, we wachten nog even. We gaan eerst even naar Tamara luisteren en kijken. Luister goed naar wat er in jou leeft. Luister naar die klanken diep in jou. Uw eigen muziek en droom. Droom dat wat gij van binnen voelt. Zoek die weg toch naar dat geluk.
Dat geluk wat koestert diep in jou. Voel vrij en halt niet vast. Vast aan al wat oprecht en barst. Ik wil voelen dat ik leef. Ik bloei op, geniet en geef. Voel mijzelf goed en vrij. Ik wil voelen dat ik leef en zoek dat wat goed past bij mij. Zie je zelf nooit kwijt geraakt. Het moest alleen nog maar wakker werden. Maak uw eigen muziek en zing. Zing de tonen die gij beleeft. Ik wil voelen dat ik leef en geef mij gans over. Voor de dingen die ik zie als liefde en muziek. Loop die weg die mij maakt tot wie ik ben. Zie mijzelf als geen ander doet. Vind mijn passie en loop vooruit. Ik wil voelen dat ik leef en loop Dames en heren, behalve de eer van wie de Venraaier of Venraaister van het jaar 2011 gaat worden, gaat het natuurlijk ook om dit prachtige kunstwerk, de evenwichtige van kunstenares Liesbeth Rutten. En waar dit prachtige kunstwerk vanavond thuis komt te staan, dat gaat nu burgemeester Hans Gielissen ons. Dankjewel Maurice. Ja, ik doe dat met heel veel graagte, om dat zomaar eens te zeggen. Hier in deze envelop, daar zit de naam van degene die met de hoofdprijs vanavond naar huis gaat. Ik weet zelf ook nog niet welke naam dat zal zijn. Voordat ik de envelop openmaak, wil ik toch wel heel even zeggen als burgemeester van Venray. Maurice heeft net 3 gesprekjes met de kandidaten gehad. En ja, wat al deze 3 kandidaten gemeenschappelijk hebben, hoe verschillend ze ook zijn, maar wat ze gemeenschappelijk hebben, is dat heilige vuur. Ze geloven ergens in en ze zetten er hun schouders onder en ze boeken succes. De een op het gebied van de sport, de ander op het gebied van het openbaar bestuur en de derde op het gebied van ontwikkelingssamenwerking. Wat ze gemeenschappelijk hebben is, daar gaan we voor en daar moeten we een geweldig succes van maken. En dat ontroert me, dat vind ik geweldig om te zien. En in die zin denk ik dat ja, de gemeente Venray eigenlijk de prijs heeft gewonnen met 3 van zo'n geweldige inwoners. Maar nu ga ik de envelop openmaken en ik moet dat met enig houtjes-touwtjeswerk doen. Wacht, Maurice zal me even helpen. Dat is wel zo makkelijk. Even kijken. Oh, draai hem om. Ja, het is Alda Hagens geworden. Proficiat. Kom maar met je mee.
Dankjewel. Ja, Alda, hij is heel geweldig. zwaar, Ja. deze onderscheiding. Oh, ik fitness iedere dag, dus... Ja, dat is zeker. Maar het gewicht staat denk ik symbolisch voor de prestaties die jij hebt verricht. Met de andere kandidaten vanzelfsprekend ook. Ja. Maar hij mag bij jou op de schoorsteen staan, zoals dat zo mooi heet. Ik zou zeggen, geniet er geweldig van. Complimenten voor al het geweldig goede werk. En we hopen dat je dat nog heel lang samen met jouw gezin mag blijven doen. Fantastisch. Zeker. Proficiat. Ja, dankjewel. En Chris van de Munkhoff, daar horen nog meer prijzen bij. Alda, proficiat. Dankjewel, Chris. En dit is een mooie prijs. Wow, dit is echt super. Behalve beeld hebben we ook nog een reischeck voor jou. Ik kan een half ticket naar Guatemala. En je kunt een keer lekker gaan eten met Jan. Zo, dankjewel. En dit is als je nog voor tijd over Oké, super. Dankjewel. Wij gaan luisteren naar het laatste liedje van deze avond. En Tamara, je hebt versterking gekregen. Wie heb je meegenomen? Ja, dit is mijn broertje Stef en dit is Shirley. En dialect? Nee, geen dialect, Engels. Oké, succes. Dankjewel. She was lost in so many different ways, out in the darkness with no guide. I know the cost of a losing hand, never for the grace of God go high. I found heaven on earth. You are my last, my first, and then I hear this voice inside. Ave Maria. I've been alone when I'm surrounded by friends. How could the silence be so loud? But I still go home knowing that I've got you. There's only us when the lights go down. You are my heaven on earth. You are my hunger, my thirst. I always hear this voice inside. Ave Maria. Sometimes love can come and pass you by while you're busy making plans. It suddenly hits you and then you realize it's out of your hands. Oh baby, you've got to understand. You are my heaven on earth. You are my last, my first. And then I hear this voice inside. Ave Maria. Ave Maria.
We zijn aan het einde gekomen van deze speciale uitzending en we hebben een fanreisser van het jaar 2011, Alde Hagens, met haar mooie project in Guatemala. Ik wil jullie namens de hele ploeg van Pelemaas TV bedanken voor het kijken. We hebben het met heel veel plezier gemaakt en ik wens jullie namens iedereen hier in de studio een gelukkig en gezond 2012. Maak er een mooi jaar van. Gelukkig nieuwjaar!